Wat is het belangrijkste voor jullie? Meedoen of winnen? Meedoen. Meedoen. Zo te zien ben jij er helemaal klaar voor. Ja, helemaal. Ik ga starten, dus ik moet het spits afbijten. En spanning of valt het wel mee? Ik heb altijd spanning. Ook zelfs estafette, want ik dacht nu heb ik geen spanning omdat ik estafette loop. Dus dan is het gezellig in een team, maar dan wil je toch weer het beste doen voor je team. Stel, je wil heel graag een marathon lopen, maar 42 kilometer is net iets te veel van het groeien. Nou, dan is dat hier geen probleem. Je zoekt gewoon een aantal sportieve vrienden, collega's of buren bij elkaar en op naar Terneuzen. En dit jaar wordt die aflossingsmarathon voor de 25e keer gehouden. Gaat het? Goh, zwaar. Wel goed. En diep gegaan. Dat moest even. Ik ging met het eerste team van roadrunning mee. En daar kan ik eigenlijk net niet mee. Dus ik moest echt 20, 21 minuten lopen. Ja, die zijn vorig jaar als tweede geëindigd, hè? Ja. We zijn heel vaak ook eerste geweest. Ja. Dus hooggespannen verwachtingen. Ja. Ik ben nog maar vorig jaar begonnen met starttouren. Dus voor mij is het nu belangrijk dat ik gewoon deelneem en kijk hoe ver ik kom. Meedoen, want winnen ga ik niet doen. Dat zegt u heel stellig. Ja, zeker. Ja, dat is het leukst. Als er iemand voor je loopt, heb ik altijd wel zoiets van, oké, pakken die handel. En, dus ja. Nou, dan is het winnen, hoor. Ja, eigenlijk wel, ja. Op dit ogenblik zijn er 9 mensen onderweg die de marathon in hun eentje lopen. En dan hebben we inderdaad een paar teams die de marathon met z'n tweeën lopen. We hebben een groot aantal teams die het met 4 doen, maar het gros is toch teams van 8 mensen. Ja. Ideale weersomstandigheden, want we hebben hier al barre weersomstandigheden gehad. We hebben hier ooit al in sneeuwtoestanden gelopen. Maar het blijft een schitterende aflossing en we hopen dat die nog jaren kan doorgaan eigenlijk. We zijn begonnen met 22 teams. En dan in de loop der jaren is dat uitgegroeid. En ja, ik kan dus zeggen dat we vandaag 110 teams aan de start hebben. Met zo'n 670 mensen. En toen hadden we er misschien een kleine 100. Ja, dat is intussen gegroeid. En die competitie tussen die teams is steeds leuker en heftiger geworden. Ja, gefeliciteerd. Dankjewel. Als eerste team binnen, hè? Ja, net als vorig jaar. Dus geweldig. Ja, maar, ja, het ging aardig goed. Het zijn allemaal wedstrijdlopers bij ons in de ploeg. En ja, daar komt toch een klein beetje de wedstrijddrive naar boven. Ik heb er heel erg van genoten. Mooi vlak parcours, een beetje wind, maar dat is niet erg. Ja. Volgens mij ben jij nog als laatste over. Zeker weten, absoluut. Maar de energie is nog steeds heel hoog. Ja. Dat merk ik aan je. Maar ik zie dat er al heel veel mensen zijn gefinished en jij moet nog. Dat lijkt me toch niet fijn. Ja, het is elkaar een beetje over de streep helpen natuurlijk. Hè? Dus iedereen eerst veilig binnenhalen en dan even het rondje goed afmaken. 81. 161. We willen toch wel altijd gaan we voor de winst. We hebben ook al heel vaak met roadrunning Axel hebben we gewonnen. Dus ja, in de geschiedenis toch al 7, 8 keer. Maar vandaag zat het er echt niet in. Dus en Scheldersport ja, heeft het goed gedaan. Dus ja, de terechte winnaar. Zullen jullie als laatste eindigen? Nee. Eén na laatste misschien. Nee, niet als laatste. Nee.